gaan bekendmaken wie er doorgaat naar de finale op zondag 28 juni. Maar niet voordat we bekendgemaakt hebben dat de vierde zondag van april hier weer de volgende Poetry Slam is. En ik wil ook nog even zeggen, volgende week zaterdag 28 maart de cd-release van Mark Rotterman die hier vorige maand gespeeld heeft. Wees er allen bij, want dat is echt supergoed. 28 maart. 28 maart, 6 april, Slam in Delft. Voor een ieder die daar wil deelnemen. Ja, nou doet DJ Naagd ook al mee, heb ik gehoord. 6 april. Lijkt me heel goed. Maar laten we nu maar even het over de puntjes gaan hebben. De finale. Meter op nul. Starten en ik moet zeggen, hetzelfde eigenlijk vrijwel als vorige maand. We zijn weer blij verrast. Het was weer een finale zoals een finale gespeeld moet worden wat ons betreft. Het was gewoon goed. Het was gewoon echt goed. Maar ja, er kan iemand een winnaar zijn. 1 iemand, 2 iemanden. Vorige maand toevallig een ex-equo. Misschien dat je daarom versprak of niet. Dat weet ik niet. Ik hou het nog even spannend. Maar het niveau lag weer erg hoog. En na veel plussen en minnen, er valt natuurlijk altijd te corresponderen. Dus slammers, heb je iets aan te merken, kom gerust naar ons toe. We zijn zeer aaibaar. Ik zie nog dat Jitske aanwezig is. Dat was heel fijn. Altijd leuk als Jitske er nog is. Zo is dat. En er zit daar nog iemand heel hard van zijn bier te nippen. Die doet net of dat hij er niet is. Jos Knoop! Maar die is er ook nog. Organisator van Poesy in the Jungle. En als je wil weten wanneer de volgende is, ga dan naar hem toe. Want Poesy in the Jungle is ook absoluut de moeite waard. Wanneer is de volgende? Nog niet bekend. Nou, we hebben ook lekker veel aan. Heel gelukkig was er jurygeleider. Het lag echt heel erg dicht bij elkaar deze finale. En sommige slammers zijn heel sceptisch over hun eigen kunnen. Die hoor je al roepen, ik ga niet door naar een finale. En dan sta je in zo'n finale en dan ga je hem gewoon winnen. En daarmee klap ik iets. Dat ben je niet. Dat meen ik wel. Jezus. Want winnaar van deze editie van Poetry Slam Rotterdam hier in Exit is gewonnen Edwin de Voorst. En we willen graag een toegift van deze jongen. Waar ben je, Edwin? En dat betekent Edwin in de finale staat op 28 juni. En Koos, laat je niet tegenhouden. Het gaat helemaal de goede kant op. Maar Edwin, je bent het echt geworden. Hoor ik graag nog wat. Laat jullie nog één keer horen voor de winnaar van deze tweede voorronde, Edwin de Voort. Ik kan me niet ooit gezegd hebben dat ik niet in de finale wil, maar dat ik het niet verwacht had. Oké. En nu moet ik een toegift geven. Het punt is, toen ik hier een liefelijk onderhoud had met Kobers. Volgens mij waren we allebei vergeten dat we in een wedstrijd zaten. We waren erg lief voor elkaar en ik vond het ook heel erg fijn. Ja, mag ik er even op onderbreken? Want ja, zeg het eens. Ik zag net inderdaad, na het bekendmaken inderdaad, voor de finale ronde, dat een deelnemer daar toch wel danig van baalde. En let wel, Slam, natuurlijk, er moet een winnaar uitrollen, zo is het nu eenmaal. Maar het gaat om het feestje wat we hier met elkaar hebben. En wat mij betreft is het feestje vanmiddag gewoon weer geslaagd. Ja toch! Maar toch wilde ik Kobus een laatste woordje geven. Zodat deze warme oorlog ontaarde in een koude oorlog. En toen werden we in één keer door Menno afgekomen. Dus daarom heb ik een redelijk vers gedicht. Momentum, momentum, momentum. Momenten zijn het arrangement van je levenssom, nu in het verleden en de toekomst vol pensioen. Momenten zijn niet te arrangeren, het moment zit in zichzelf. Monumenten in je betonnen ziel gegrift. Een moment geniet in je papieren hart. Je leven cumulatief, suggestief. Momenten romantisch gecomponeerd, Kobus. Vergruist of verhard.
Het is geen lief gedicht. Maar we waren wel lief. En deze is vers geschreven vanochtend, dus deze kan ik niet, maar wel nu voordragen. De wortel van de mens in het kwadraat. De mens is een variabele, behoeft enkel vermenigvuldiging. Een wortel voorgehouden, conclusies getrokken. Haat, de wortel van de mens in het kwadraat. Tot de macht van omstandigheden, zieke geesten, kloten weer het klimaat. En zoals ik altijd graag wil, is afsluiten met iets wat mij nogal bevalt. Het is niet echt, het is een act. Rook met mij. Rook met mij. Laat je keel masseren door tintelend tabak en laat de brandweer niet langskomen. Laat je longen fantaseren over smaakvol determineren van longblaasje en longtak. Rook met mij, laat je keel masseren door tintelend tabak. Je tong van koffieleer met roestgebak. Nicotine als benzine, dat je zonder niet verder kan. Rook met mij, laat je keel masseren, laat je bekeren met een filmelan. En nu allemaal naar buiten en naar de rokken om heerlijk te roken. Ja, nog niet allemaal naar buiten, maar eerst nog een applaus geven voor Edwin de Voigt. Dit was dan de tweede voorronde Poetry Slam 2009. Wij zijn hier weer terug op de laatste zondag van april. Ik wil nog even bedanken Floris Janssens achter de bar. Walter Maas geluid. De Nachtwezens. Tietje Naakt. De jury onder leiding van Arie Hoordijk. Hoe de fuck is Arie Hoordijk? En natuurlijk alle slammers. En wil je Kopers en Edwin nog een keer in actie zien? Kom dan woensdag 1 april naar De Schouw. Daar hebben we Dichtclub Rotterdam. En daar zijn ze ook bij. Mijn naam was Mero Smit. En tot de volgende keer. Neem maar wat te drinken. Rook nog een sigaretje. En tot later. Hoi hoi!